Want die kreven vreten het ook wel. Ja. Ja. Kijk hoe druk die kreven hiervoor zijn. Hey joh, de boys moeten draaien, het zwachtgeld is free. Ik heb hardgeld plus Fox wachtgeld verdienen, subsidie, subkut, district, luchtkut, speurneus, nog inspiratie uit mijn luchtkut. Die koekenbakken zien we niet plezier. Yeah, 2, 3, nee, zijn meer dan 4. Jij zit vol in het tweede als een dikke duif. Daartussen die stukjes steen. Het is zo niet gebeuren, kunnen we trainen. We gaan het allemaal meemaken zonder te lijden. Copyright 94, witte speed, lekker mind, boeken op elkaar en lekker op de beat. Dit is een steen van het land. Zie je weg. Playboy, dan nada. Gewoon klikken op de links, swagger, leggen, doen standaard. Ik heb de jack op de steekruimte, ik ben de beekruimte. Je hebt een leren gezet, voor wat beekruimte. Ze draait de haren in en zegt, je was komen bij de baas. Dan weet je alles wat ze zegt is. Oh, wat is die grootje dit? Go baby. En ik ben mijn split niet, dat zit al overhoop. Ze zegt. Zeg, zie je dat is een dichtpunt als je me niet verzekert. Maar dan voelt je niet, dat is in de hoofdrol. Yo, ik hoor over het asfalt, je aan een race-shizzle. Ik zit op die box uit de John DHC-shizzle. Nee, ik ben niet alleen, ben op de uitkijk. Yeah, zie ik dit verder in de achteruitkijk. In die echt uitreikt. Aan die kleren leveltje, die blokkeren leveltje. Fuck het doen, laten hen beginnen als ze niet kunnen winnen. Best blijven lopen, verzinnen in de ties voor de hit squad, baby on the rail. Draai alweer een pootje, ben bewust nog verkeerd. Hoe stok je in de fietstok? Je ziet hem zitten, ook je snel uit het meer. Roos de aarde als een bitch, ja dan. Stevig staan er niet, maar dan is het bloed op hier. Ik wil niet wissen